Deze kennisclip gaat over de onderwijsonderzoekswerkplaats POINT. POINT staat voor Passend Onderwijs Ieder Nieuw Talent. En in onze context is dat cognitief talent. We werken samen met wetenschappers, leerkrachten en PABO-docenten aan het centrale doel beter passend onderwijs voor alle leerlingen, ook voor de cognitief begaafde leerlingen. Dat doen we door het opzetten van een professionele, duurzame leergemeenschap. We werken aan kennisontwikkeling en kennisdeling door het doen van onderzoek en het delen van onderzoeksresultaten van bestaand en nieuw onderzoek. En we werken aan de onderzoekende houding en het vergroten van een onderzoekscultuur binnen de scholen. Gedurende een cyclus van 3 jaar lang ontmoeten we elkaar 8 hele POINT-dagen. Daar werken we aan de groepsvorming en een van de leerkrachten deelt een good practice over het onderwijs aan hoogbegaafde kinderen. Daarin legt hij of zij uit wat er gedaan wordt en waarom dat zo goed werkt. Elke keer krijgen we een inspirerende lezing van een expert, meestal vanuit de wetenschap. En ook werken we gezamenlijk aan kleinschalig praktijkgericht onderzoek in de school en grootschalig wetenschappelijk onderzoek over de scholen heen. Binnen POINT gaan leerkrachten aan de slag met een eigen praktijkonderzoek. Dit is onderzoek klein. Onderzoekers en PABO-docenten begeleiden de leerkrachten hierbij. In 3 jaar tijd wordt een onderzoekscyclus doorlopen, waarbij elk jaar een ander doel centraal staat. In het eerste jaar staat de opzet van het onderzoek centraal. De eerste 4 stappen van de onderzoekscyclus worden hierbij doorlopen. Allereerst gaan leerkrachten binnen hun school na welk vraagstuk er leeft met betrekking tot hoogbegaafdheid. Vervolgens zoeken ze bij deze probleemanalyse literatuur. Op basis van de probleemanalyse en de literatuur wordt een onderzoeksvraag geformuleerd. Ten slotte denken de leerkrachten na over de opzet van een onderzoek. Wie worden de respondenten en welke meetinstrumenten worden gebruikt? Aan het einde van het eerste jaar worden onderzoeksposters gemaakt. Deze posters geven in 1 oogopslag weer wat er wordt onderzocht en waarom. De posters worden zowel binnen POINT als binnen het schoolteam aan elkaar gepresenteerd. In het tweede jaar gaan de leerkrachten hun eigen onderzoek uitvoeren. Allereerst gaan ze de gegevens verzamelen, bijvoorbeeld middels vragenlijsten of interviews bij leerkrachten en leerlingen. Deze gegevens gaan ze analyseren, bijvoorbeeld door transcriberen en coderen. Op basis van deze resultaten schrijven ze de aanbevelingen en de conclusies. Aan het eind van jaar 2 is de onderzoeksrapportage af en wordt deze opgeleverd. Het derde en laatste jaar van de POINT-cyclus staat in het teken van productontwikkeling. Op basis van de onderzoeken ontwikkelen de leerkrachten een product. Dit kan alleen of samen. Er zijn verschillende producten mogelijk, zoals een praktijkartikel, een workshop, een kwaliteitskaart, signaleringsbeleid en nog veel meer. Een van de producten die in zo'n laatste jaar van de POINT-cyclus is ontwikkeld, is Enigma. Enigma is een professionaliseringsspel op het gebied van hoogbegaafdheid voor onderwijsprofessionals en studenten. En wil je meer weten over Enigma? Kijk dan op onze website. Onderzoek Groot is een grootschalig onderzoek dat elk jaar binnen alle POINT-scholen wordt uitgevoerd. Wetenschappers, PABO-docenten, leerkrachten en studenten werken hieraan mee. Hierbij gaan we als volgt te werk. Allereerst halen de leerkrachten praktijksignalen en vraagstukken op uit hun eigen school. Deze nemen ze mee naar de POINT-bijeenkomsten. Wetenschappers gaan na welke kennis en inzichten vanuit onderzoek nog ontbreken. Vervolgens begint het proces van vraagarticulatie. Het onderliggende vraagstuk wordt gesignaleerd en verkend en er wordt bekeken welk onderzoek nodig is. Daarna wordt een passende onderzoeksvraag geformuleerd. Het onderzoek wordt uitgevoerd door de wetenschappers en de studenten en de leerkrachten en PABO-docenten denken hierbij voortdurend mee. Zo denken ze bijvoorbeeld na over passende meetinstrumenten en spelen ze een belangrijke rol bij de coördinatie van het onderzoek. Als het onderzoek helemaal is uitgevoerd, dan worden de inzichten vanuit het onderzoek gedeeld met de praktijk. Binnen POINT en de scholen, maar ook daarbuiten, regionaal, nationaal en internationaal. In het nieuwe POINT-jaar worden alle stappen opnieuw doorlopen. Om onze kennis ook buiten POINT te delen, zetten we onze inzichten vanuit onderzoek om in concrete producten. Zo schrijven we wetenschappelijke artikelen en praktijkartikelen en maken we factsheets waarin in 1 overzicht de belangrijkste inzichten vanuit ons onderzoek staan. Daarnaast maken we materiaalbeschrijvingen. Hierin staat een tool of methode helemaal uitgewerkt. Ook geven we lezingen en workshops en maken we kennisclips.
Deze intensieve samenwerking in de onderwijsonderzoekswerkplaats tussen leerkrachten, wetenschappers en PABO-docenten levert veel op. Leerkrachten leren praktijkgericht onderzoek te doen en kennis toe te passen in het onderwijs voor de hoogbegaafde leerlingen en hun klasgenoten. Wetenschappers werken vooral aan praktijksensitief onderzoek en niet alleen wetenschappers, ook de studenten die meelopen in de werkplaats. Voor PABO-docenten geldt dat zij de nieuwe inzichten verwerken in het curriculum van de 5 Fontes PABO's, waarbij we het thema hoogbegaafdheid op de kaart hebben gezet en houden voor de toekomstige leraren basisonderwijs. En dit doen we allemaal ten behoeve van het verbeteren van passend onderwijs voor de hoogbegaafde leerlingen en hun klasgenoten.